masih akan ya? Iya, tolong. Dia masih akan ya? Masih akan ya? Terus sempat. Ja, vrienden, broers en zusters. Spijt is een goeie ou. Away bro, Awai. sounds alright. Zo. Ik wens ik kon beter omgaan. En man kan niet meer zo leven niet. As ek mag vra, wat soek jy in die eerste plek in die gemorsen? Zo. Dat is één kies wat me gemaakt heeft in mijn leven. Dat is een kies wat ik nooit zo gemaakt heb. Als ik maar moest geweren wat ik nou weet. Als ik nooit daar een kies maak. En als ik maar moest luisteren naar mijn ouders en die mensen in de gemeenschap. Als ik nooit hier beland niet. Maar nee, ik zie mijn moslim wees. Wat vrienden lekker tegen gekies begonnen bij mijn ouders zeren. Ja bro man, hy is mos nie die einde van die wêreld nie. As jy regtig daarvoor jammer Weet wees, je waar ik is? gebruik dit om deur te druk. Van jy weet nou, dat elke keuse wat jy maak, bepaal waar jy gaan wees in die lewe. Want ja, ek voel sleg man. Dis vir jou 'n dolle man. Man, dit is 'n dolle vir jou man. Tuurlijk Ja, niet, maar bro, man. dat is Ali man. Ja, dat is Naam, baie bro. nie man. Dat is naam, bro, man. Ja, ek man het gewone man, maar jy nie saam met huis toe kom nie man. Dat is naam, Man hou daar 'n paar clouds, jy man het 'n paar clouds van 'n man af van jou man. Nee, tuurlijk Man niet, te bro, trek man. man. Ja, kom saam my man. Dat is naam, bro. Ja, Rawon. Er maar zo gewoon hier mee, bro, man. Ja. Ja, wat sou maak man. Waar nie, man. As jy nou weer huis toe. Nee, mee, bro, maar bij mij 5 man op de straat nou, mee, bro. Bro, nee man, jou lifestyle ja man, bro man, dat is jammer man. Nee, bro. Was dit vir die honde man? Dat is tuurlijk niet, bro. Was dit vir die honde bro man? Ja, dan by the way man, wat is jou naam? Ja, man, kens kar so naam. Nee, ik heb Jonathan mee, bro. Ja, nee, ek is real te luister man. Ja, my bro man, van waar is hy dan my bro? Nee, mijn bro, man. Als van klein school, mee, bro. As ek my bro, Ja, ja, nee. man. Ja, my bro, ek het dan nog nooit jou gesien nie, boekante man. Nee, man, nee, boosheid mee, bro. Ja, Rawon. Ze gaan niks maken, man. Ze gaan niks. Nee, ik kan blok halen, man. Duidelijk, Blok halen, man. Ja, mee, bro. Mama! Ai! Ai! Het ek maar na jou geluister? Sou ek nie hier in die gevangenis gesit het nie? Ja, as die geestesoog sien hy hoe die voeltjies sprei aan die buitekant rond beweeg. Van boom tot boom. Ja, ik wil maar zo langs plaren, man. En man gaan nog goed zou maken, man. Duidelijk niet, bro, man. Ja, bosse man gaan nou uitkomen. Met spijt en berouw. Wat onpeinig. Staar ek oor hom heen. As ek maar net. As ek maar net geluister het. Ja, vriende. Hoe ek hoor 'n jong dame saggies weer. Na die van toe. Hoi, bro, Jonathan. Alweer, Elton. Dank je mee, bro, man. Ik waardeer het mee, bro. En hoe kwam man nou? Hier in mijn lijn, man. Waarom, bro? Hola. Ja, Elton.
Je mag ziek en ze wou niet. Zo, ik heb rechtig jammer mijn kleinzus. Ik weet dat ik slechte levenskeuzes gemaakt. Maar geloof me, ze voorzie ik het veranderen. Ik is niet meer de persoon dat ik tevoren geweest heb. En alsjeblieft, zie van me, ik was hier. En ik heb rechtig jammer voor wat ik gedaan heb. Zie je ver, ik zal alles doen om te veranderen. Om die zelfs een weer te krijgen. Mensen zijn jaren schoonmaken. Enige ding doen om weer naar haar te komen. Zij slapen bij oom op pagina 6 zodra ze opstaan. Zo. Ik is ook jammer, mijn kleinzus. Dat ik nooit die broer was, maar die altijd wou geheet niet. Ik weet die mensen maakt zo van jou dat broer op de straat slaapt. Ik is jammer dat mijn leven van jou en van mij geraakt heeft. Ik weet dit is te laat om te veranderen wat ik gedaan heb. Maar wat ik ook weet, het is nooit te laat om mijn leven te veranderen. Nie. Ik beloof jou, ik zal iets van mijn leven maken. En jouw toekomst zie je, beter toekomst zie je. Want je is mijn enigste kleinzus en ik is lief voor jou. Ik is ook lief voor mijn broer. Ik hoop dat je nooit daar keuzes maakt wat je gemaakt hebt. Nie. En alsjeblieft maar klaar met school. En luister toch wanneer ma praat. Want alles wat ma praat van je leven is waar. Geloof me, ik weet. En alsjeblieft toch, moet niet vergeten van ma te zeggen, ik was hier niet. Jonathan? Weet zij bij? Is dat mijn broer na? Het is duidelijk weer bro man. Mijn broer is net een nieuwe strap aan jongen. Wil ik terug aan die guy man? Dan laat ik dan zien op blijven straten. Veel kleren gedragen. Nee man, is afkoelen mee bro man. Cool. Ja nee. Ik wil broer maat samen man. Met wat zij? Ik heb pas zo samen met zo'n kind. We gaan collega bij peren. Ik zie jou de afval staan bij hele boom mee bro. Hé, is maar een wat dat Hoi, hoe lekker met jou mee bro? Ik was er gemorgen bij daar. En daar hoor, ik en jou niet game bro. Zo lekker met jou hè? Ja, niet genoeg. Jij hebt me niet. Maar ik ben sterk als ons kop. Hoi, maatje. En mijn plek zing je owens met fronts op icones met 3 qualifications, license, maar jobless. Geld maakt geld, bra, des politiek in orders. Toen check ik, oké, ik gebruik mijn penny voor die dollars tot de volle braak. Weer doe voor mijn zakken als het dollars. Hoe komt het op storm, mijn vorm, ik en ik trof een kolom top om. Ik wil uitkomen zoals een 6 met een lockdown op. Hom, maak uit van die feiten betrekken, maar kort gaat erover. Owens, stop hem. Wijs aan de vijs, braad, uit die mosie, pek, iets, zij breed, zij wil die vrees, zoals mij, man, ik wijs die hip-hop stetsen niet. En I'm like, ja, nee, maar ik like mijn strategy. I make tracks to get money and take care of the family. And this my lifestyle, express me and alles zie. Jonathan. Hoi Router. Hoi broer, je hebt een long time no see. Ja mijn bro man. De man zingen speciaal met de schadeline. Ja nee, ik was er maar niet meer bro. Ja, dat is goed aan man. Duidelijk bro. Hou die vissen niet missen tot jouw season gelanden die. En zo zie je dat bereik, dan kom je terug en weer je harder. Zoals die tijd gooi, moet ik op een rij zijn. Ik zet alles in van ik wil uitkrijgen. Doe het like friends, zei ik doe het mijn way. Maar die mijn eind wat de man op wijs is. Mijn broer, ik moet naar lijn kijken. Lijn kijk, ik moet naar lijn kijken. Lijn kijk, lijn kijk, ik moet naar lijn kijken. Ik moet naar lijn kijken. Lijn kijk, ik moet naar lijn kijken. Voor mij kijk. Lijn kijk, ik zeg maar lijn kijken. Mijn boeties gruwen mij van Abba, wees mij ek is niks. Ik wil die top wees en alles zie wat rap betreft. Shout out aan Zulus, maar zijn John Beat. Bijna. Hoi, ik luister. Ja nee. Oké, kijk hier bro, is net te warm man. Stap zo. Ja mee bro. Duidelijk mee bro. Hoi Jonathan. Weer Jan. Waar is kaart mee bro? Ja man, als je niet spelen dan Wat is er maak je er bij begin mee bro? Ja, dan nou man, gewoon man, korte pitten man. Ik zeg los doe goed mee bro man. Ja, maar ik ben nog niet zo los mee bro. Als je wat te man zeggen mee bro, zeg je. Wat ik probeer steeds mee bro, het zit te blind te persoon mee bro. Ik wil een beetje fouten maken, wat ik kan maken, zeg je. Maar bro, ik heb te floppen mij daar. Ik heb dom keuzes maken tegen. Zeg je. Maar mijn bro, los die guys man, die guys gaan wel daar krijgen mee bro. Zeg je. Maar bro, ik was er gemorsen mij daar mee bro. Maar mijn gangster weer zo niks baat mee bro, zeg je. Als ik te weer goed uit mee bro, liever dood getuigen. Zeg je. Maar bro, ik was zoekje toe. Uit de zoekje toe gekomen. Mijn ouders zijn me weggesmeten mee bro, zeg je. Ik in de straat beland voor 5 maanden mee bro.
Sing je. Er komt één boet in mijn leven, mijn bro. Mijn weerkracht gegeerd voor die hele boom, bro. Sing je. Toen de kar begint te was. En kijk waar ik vandaag. Sing je, mijn eigen join. 2 platen van mezelf. Mijn leven veranderd. Plain schoen veranderd, mijn bro. Sing je. En ik wil je hoef je aan te sturen, mijn bro. Sing je. Maar kijk, mijn bro. Ik heb mijn eigen chaos bij de work, man. Ik heb van mij gespannen, mijn bro. Ja, ik zou morgen komen aan, Jonathan, man. Ja, zeker. Hoi Rian, wat is Rian? Oh, laat zijn, man. Ja, nee, waar is je scars, man? Nee, man, span moest nou. Ja, waar is die bij Spanje? Nee, ik span mij 100% chaos op het Jonathan's plek, mijn bro. Hoi, Jonathan, nou straat slaan, mijn bro. Ja, mijn bro. Ja, hij man voorder moest nou, mijn Ja, maar dan zei je join. Zei je 2 karren. En zei je chaos, mijn bro. Ja, nee, waar is je pad nou? Er is op wat span toe, mijn bro. Ja, nee, maar je klein koppel, man. Ja, kijk, je man, het is mooi op pad, mijn bro, zie je. Man, het is wat de man betalen, man. Hassel ook op die mensen, je, mijn bro, skarrel, mijn bro, zie je. Man, maak uit die way kom, man. Man, maak mensen leven schoon beginnen, zie je, niet. Nee, je gaat een afspraak maken af, joh, man. Same time, mijn bro. Ja, ik maak het, man. Zo, sorry, ja. Hoi bro. Laat nog rijden. Ja, en kijk je, ga lekker eens komen. Ini, tiket zo komt die al. Ja. Jalan nih bro. Hoi, wat zou laten, mijn bro? Ja, man, zijn we later komen, bro. Ja, later, hoe laat is hij, mijn bro? Ja, is je 3 down, mijn Ja, bro. mijn bro, je gewoon zo vroeg zeilen. Nee, ja, dan gooi je weer zien, mijn bro. Hoi, guys, ik kan je tas mee neer, man. Ja, dat Zijn ga je we later luisteren? check, mijn bro. Hoi. Oleh control. Yo, man, zeg je altijd is weg, nou, joh. Oké, nou maar. Zo. Oh, weer dat? Hoi, Lana. Bakit namin bro? Ja, man, zeg je altijd is weg, nou, What's away? 3 oras, What? Just. Oké, na isa 5 po niyo bro. ya, Ragbardera, Lana. Palit science me bro. Ha?
Away me bro. Away Melanie. Nee man Melanie kom van highway wat Rian gesê moet 3 o'clock kom toe die. As jy Jason, Away Melanie. duidelik me bro. Span me bro. Away Melanie. Yara Melanie man sa span man Melanie man man so leven nie man Melanie man smaak man se leven verander man Melanie si Melanie man het goed te gedoen met 'n man voor proud is Melanie. Si Melanie na man het is mooi op nou op pad na Melanie. Si Melanie man smaak met obvious vir Melanie. As ja. Si Melanie alles het enige span Melanie man. Nee, is duidelik jy span te gee me bro. Nou bak se moet so vir 'n paar maandjies weer Melanie. Na Jason me bro. Ja, Melanie misschien iets af Melanie man. Ik maak een paar skolletjes dat de man smaakt betalen Melanie. Nee, is duidelik me bro man. Wat soy me bro? Ja, is voor 3 of 4 zeg Melanie. Nee, is duidelik me bro man. Gaan nou niet voor krijgen. Melanie. Ja, kom morgen aan me bro. Nee, is zo maar Melanie. Maar me bro, waar je? Mooi voor krijgen. Melanie. Uy, saan ka rin? Ano sa right lang siya? Mabili pa sa? Ano daw something din? Tahu something? Okay, yes na me bro. Ang sikay ba si men sa dami bro? Dia biasa akin. Aman ako break ko pat mo. Eh kay me bro gusto break spot tumis pa ni wa. Ya. Siya man me bro man. Nakang view ko mo. Ya. Style like me bro. Ah me bro. Tuan. Jonathan mas sekarang mas boleh man. Yes, me bro man. Oh ya man. Raviva Roy. Ang nanin dos cara bistrati me bro singa oy. Okay, wel vidis cara for small me bro. Over small no. Oh ya me bro. Me bro bad oy. Jy vidis klein school di me bro. Mense klap in die tyd getye. Net so. Singa oy. En ek wil jy moet grawer bis pibam pi me bro singa. Dan jou small is on jou groot word. Waarheid. Singa oy. Nou man gewonder me bro man. Sman van my Spanje. Wat Spanje daar me bro. Isi ka geworden man. Mate kawas op maak. 100% ni kasi kawas. Nou man gewonder man. Sman van my Spanje. Waarom naman komado me. Je kunt morgen aan komen bro man. Singa oy. Ja, is stress me. Maar ik ben nog niet bij nie man. Singa oy. Elke karwei was. Kreeg 5 rand. Singa. Elke taxi was. Kreeg 10 rand. Singa. En je weet die mensen stormen na me bro. Singa oy. Zoals hij 20 kar per dag was. Zei met de toegel per dag. Singa oy. En dan met Rian. Aan mijn laatste vrijdag. Zijn we met de voor ooit me bro. Singa oy. So, je kunt een nadolle maar in een schoon manier man. Singa oy. Om op die pad te staan me bro. Singa. Hoeveel vraag je een keer? Para 2 of 3 rand me. Me bro, kijk, hoeveel profit maak je per dag? Zeg maar 20 rand. Singa. Hij is een gejaal lijn in bro, singa. Hij is een living eindige tijden. Je kunt een schoon lang kijk bij mij man. Ah, me bro, ja. Man, daarom span voor die small ja, bij jou man. Ja, nee, kijk me bro man. Singa oy. Ik zei like, ik kom hier laat aan je singa. Kom maar 7 o'clock aan. Singa. Ik zei like 4 o'clock. Hij is na de man staan. Ay, me bro. Singa oy. Oké, maar zie je Scarlett elke dag is na. Nu singa oy. Maar dan kom hij tegen. Waar een man mensen komen. Singa oy. Maar de mensen. Ja, singa oy. Maar de mensen iets man singa vastige inkomsten man. Wij kunnen zien nee. Asya. In zijn singa. Maar soms tegen.
Man mensen, man mensen is siya uitzoet, maar $1. Sim, die willen moeite ook man bro, sim away. Man krijg je man is straat sim away. Ja, nee maar kom morgen ni bro man. Sa uma, wala mo. Dahil roy ni bro. May bro. Sablani. Ang kaya muna wis stras la sana ni bro man. Wario mo sa komorat. Komorat na bro. Name bro. Name. Dahil bro. Sab sa Vandaag, mee bro. Ja, mijn bro, man, met een 540 gelijn vandaag, mijn bro. En jij, mijn bro? Ja, 580, mee bro. Ja, mijn bro, je moest nagelijn, mijn bro. Sandy, mijn bro. 1120, mijn bro. Ja, mijn bro. Die lani moet ons inzetten, mijn bro. Ja, is duidelijk, Ja, mijn bro. Maar als moest nablok vandaag, man. Ja, Sneeuw, mijn mijn bro. Jasses, Melanie. Maar ook in eerst, nou, waarom van oma Sir guys. Nee, is duidelijk als Wat Jonathan naman Steven Span mo siya once man. Ja, mijn bro, Sandy, mijn bro. Nee, je komt te laat, boos aan mee bro. Ja, mijn bro, en 12 dan voor de laatste. En by the way, kom je zo laat ook, mijn bro? Kijk achter small man, Charles yan. Je moet samen naar Zassel. Yara awans. Nou gaan we daar een beetje samen man awans. Altijd, At mijn de bro. man is doen awans man. Ja, als je stress mee bro, je kan allemaal aan zo pad met die. Ja, stress yo. Oh, ja, bro. Kijk zo is het. Lekker verder awans. Nee, die ouwens is na. Ano orang is di sing mas pandi man. Ja. Sing. En ano orang is di Jonathan mee bro. Sing. Away. Pero dato ka na gabi Jonathan. To kan lili kapitan mee bro. Away, Sing. bro. Die man zei van mij nee. Los die route. Kom werk voor hem mee bro. Away, En toen bro. gaan werk ik voor Jonathan. Kijk waar zit ik vandaag. Bij 100% kasi kawas mee bro. Hier Jonathan mee bro. Sing Sing. bro, ja, wat is die fireman mee bro? Sing yan, zo man niet goed te gedragen te man, ook gedragen te zien. Wario man. Ja, mee bro, hij met de man kom halen, sing mee bro. Ja, die straat uit mee bro, sing. Een man werkt nou voor die man, sing mee bro. Ja, man kan je man achter man zijn small en hagen kijk op mee bro, sing. Bij die fireman man zijn leven oer begin, sing mee bro. Nou man, antis op na. Ja, man ma ay kiswat ko up my bro. Sinya naragay man naman namin bro. Sine si Ma'am Landela, kami kabiyam join sina Vice Mene. Na man ko ma Vice ko naman to small man sita man kahit may bro sine. Oy, may bro. Man chari si Meta na sine may bro. Siya man away man Spana for traman man. Aware yan. Ano lang na sila ni? Dahil roy. Away lang. Kasi mami bro man. Kasi bubul ka mapida guys. Ja, may lanin man ito 120 kamafan lang. Okay kayo gini bro. Kaya 5 closing eh. At the rest dito sila guys. Oh, ja, man may lanin, mas may lanin. Mami bro man. Sa tuwang ko pa dak bro. Nani man masalat. Man kagakter small man. Also Kinis dialog ni bro man ikin noran ko tayo man. Ano ni flop ni bro man. Ah guys man si ba. Sa matsala guys. Sili ba? Geld geven. Zonder geld. Ons betaal van misdaad. Jy betaal met jou lewe, jy voed met jou lewe my vriend.
a roof overhead, and a place to sleep? You are richer than 75% of this world. If you have money in the bank, in your wallet, in spare change in a dish someplace, you are among the top 8% of the world's wealthy. If you woke up this morning with more health than illness, you are more blessed than the million who will not survive this week. If you have never experienced the danger of battle, the loneliness of imprisonment, the agony of torture, or the pangs of starvation, you are ahead of 500 million people in the world. If you can attend a church meeting without fear of harassment, arrest, torture, or death, you are more blessed than 3 billion people in the world. If your parents are still alive and still married, you are very rare, even in the United States. If you hold up your head with a smile on your face and are truly thankful, you are blessed because the majority can, but most do not. If you can hold someone's hand, hug them, or even touch them on the shoulder, you are blessed because you can offer a healing touch. If you can read this message, you just received a double blessing that someone was thinking of you, and furthermore, you are more blessed than over 2 billion people in the world that cannot read at all. Have a good day. Count your blessings and pass this along to remind everyone else how blessed we all are.